Dit is zo'n microfoon die het lood van de F-16 smiet en in de toekomst van de F-35. Dat laatste taststel is de reden voor het meetnetwerk. Omwenners binnen benauwd van meer oerlijst. De Luchtmacht zei dat het wel afvallen zal. Het netwerk kan ook goed in de gaten houden wat er echt bad. Ja, de beleving zal natuurlijk altijd blijven, dat is een gegeven. Maar die beleving kun je dus nou ook ondersteunen met feiten. En dat jouw duidelijkheid. En dat is ook wat verlet van is binnen de omwonenden. Alle partijen, inclusief Defensie, binnen wies maar de oplossing. Omdat het uiteindelijk duidelijkheid geeft. Er is heel veel op theoretische basis uitleg gegeven. En ook op theoretische basis is er om geknokt ook de afgelopen jaren. En nu gaat het daadwerkelijk gewoon zichtbaar worden voor de omwonenden. Heel eenvoudig, op een beeld, op een voor iedereen te bereiken website. Kan men bijna live zien wat de geluiden zijn die geproduceerd worden. We hadden de mogelijkheid om nou te gaan van wat door de F-35, of de F-16 mag ik zeggen, die er nou nog is, in naar de komst van de F-35. En dan heb ik een soort van vergelijkingsmateriaal.